We zijn bij het Nursing Snijzaalcollege in het Radboud UMC. Bij het bezoek aan het museum, waar ik nu ben, zul je de normale anatomie zien, maar ook de afwijkende anatomie, de pathologische anatomie. Op de snijzaal ga je met je handen kijken. Je gaat kijken naar de organen zoals ze liggen in de romp, naar doorsnedes en ook naar de hersenen. Bij het klinisch redeneren vallen al die stukjes op hun plek. Die basiskennis van de anatomie en de pathologie en de fysiologie gaat je echt helpen in je werk. Je gaat er beter van begrijpen wat er gebeurt en wat bepaalde ingrepen inhouden. En ik denk zelf, maar ik ben een anatoom, dat het ook leuker wordt.